De fjouwerbetinkers en organisatoren van de tocht binnen Joert al wat aan het trainen op het parcours van de marathon. Want ook dit hier is er al een evenement. We willen eigenlijk dit jaar 22 juni met een groep gaan lopen. Om mensen enthousiast te maken, te laten beleven wat wij eigenlijk bedacht hebben. En dat uit te dragen naar volgend jaar toe. Het is net wanneer dat de marathon roem worden zal op de langste dag van het jaar. De marathon is de jinnigste in Nederland die jongs roem wordt. Onder gaat er volgens mij om 10:32, maar dat weet ik net helemaal zeker. Maar dan hebben we daarna nog een uurtje, dus meestal ongeveer 4-6 uur de tijd om te finishen. En het laatste traject kan eventueel verjochten worden. Hè, wat ze bij de Vuurtour ook dienen is, maar petjes, maar lampjes erop. Dus dat soort elementen kunnen we altijd nog inzetten. Een van de redenen dat de marathon jongs is binnen de 4 bregen op het parcours. Die we de jongens net beginnen. Maar het is wel de bedoeling de boten erbij te beloeken. Want je kent de marathon ook volgen van boten van het water. En we onderzoeken ik nog of je net een bedrogen renmaatje kennen. Waarbij een estafette is. En wij dan de estafette-renners net mooi busnummer vierd worden. Maar mooi boordjes op de verschillende plakken. De jongtijd moet de marathon heel speciaal maken. Zo'n uur starten. Dan kun je naar de ondergaande zon draven en dan krijg je een beetje dat strijdelement wat je bijvoorbeeld ook bij de Ooststerdentocht hebt. Dat de laatste meesten ietsjes eronder komen. Dus dat gevoel dat we hebben. Voor waar het net zo goed traind is er ook nog een hele marathon, een 10 kilometer en takkemier kunnen er kuierders meedoen. De aankomst in Snits wordt een feestje. Als dat mooi uitlegt, is het laatste stuk van de route. En haast wat evenementen daarin in Snits. Dus wat muziek, nou, daar weet ik wel in je oren van. En dan maakt ze een soort van mooi streetfestivalachtig terrein van. In het centrum van Snits bij de Wetterpoort. Ik denk dat het een hele mooie sfeer is. Het is de bedoeling dat de tocht elk jaar georganiseerd wordt. Uit zijn het hier van de Slachtenmarathon. Waar het Ori in Maidwan won, kan hem inschrijven op 21 december. De kwartste dag van het jaar.